Yo, mijn naam is Noah Zeeuw en je kijkt naar een nieuwe Filmfreak video. Dit keer review ik voor jou de Nederlandse film De Bankier van het Verzet. Hoe krijg je het als filmmaker voor elkaar om 70 jaar na de Tweede Wereldoorlog alsnog een verhaal te vertellen dat bij mij de indruk wekt en de impact heeft van wauw, ga ik nu nog een Tweede Wereldoorlog grapje maken? Regisseur Joram Leursen schetst in het begin de situatie die we allemaal kennen. Nederland wordt bezet door de Duitsers en we moeten gaan samenwerken met de Duitsers. En wat ik dan fantastisch vind is dat Pierre Bokma dan de rol mag vertolken in de Nederlandse bank. Of nee, toch niet? Jawel. En Pierre Bokma, zijn karakter, staat in de Nederlandse bank te vertellen hoe de Nederlandse bank nu gaat samenwerken sinds de Duitsers de baas zijn. En je ziet direct een shot van Walraaf van Hal, gespeeld door Barry Atsma, dat hij zoiets heeft van, oh nee, dat weet ik niet hoor. Het wordt voor hem helemaal duidelijk dat het helemaal drie keer niks is wanneer hij dus om zich heen mensen ziet verdwijnen vanwege de nazi's. Omdat de situatie toen de tijd echt zo was, is dat er uit het niets een Nederlandse officier namens de regering naar Walraven van Hal loopt en zegt van, joh, luister eens, je kent me niet, maar ik wil jou even een missie voorleggen. Duveltje uit een doosje. Hoe zit dat precies in elkaar? Walraaf van Hal wordt gevraagd een soort van fraude te gaan plegen om op die manier mensen die zijn ondergedoken en illegale activiteiten plegen te financieren. Want hoe betaal je mensen die staken om op die manier de nazi's dwars te zitten? Ja, dat moet monies. Ik wil niet zeggen zonder twijfel, maar het lijkt er wel bijna op dat Walraaf van Hal vrijwel meteen akkoord gaat in het verhaal dan. En vervolgens een soort van tunnelvisie krijgt. Tunnelvisie? Wat is dat? Tunnelvisie krijgt en aan de bak gaat. Maar hoe makkelijk het ook lijkt aan het begin, des te groter het gekke werk eigenlijk is dat je ziet wat deze man voor elkaar heeft gebokst tijdens de Tweede Wereldoorlog. Tot zover heb je dan een interessant verhaal. Bijzonder, want er is nog geen film zo verteld over de Tweede Wereldoorlog. Maar hoe hou je dan de kijker erbij? Regisseur Joram Leursen vertelt het verhaal vanuit een familieperspectief, waardoor de film eigenlijk best wel toegankelijk is voor iedereen die ernaar wil kijken. Niet alleen over een man die een gezin heeft, maar ook nog eens Walraaf van Hal die zijn broer Gijs erbij betrekt in het hele fraudespel. Dus nu zet Walraaf niet alleen zijn eigen leven en zijn gezin zijn leven op het spel, maar ook nog eens dat van zijn broer en ook nog eens van zijn gezin. Oké. En misschien is dit iets persoonlijks, maar ik vind Jacob Derwig en Barry Atsma in deze film echt top samen. En je voelt, je voelt broers. En dat heb ik heel erg ook met mijn broers. En wanneer je dat dan ziet, dan heeft dat best wel impact op je wanneer er een van die mensen wat overkomt. Stel, jij creëert een plan om mensen te redden, maar als je gesnapt wordt, kost het je leven. En bij dat plan betrek jij je eigen broer of je eigen zus of een maatje wat jij beschouwt als een broer. Je moet je voorstellen, zo wordt die spanning en zo wordt die feeling in deze film wel op mij in ieder geval overgebracht. En de film vervolgt zich als een soort van kat-en-muisspel tussen de nazi's en het verzet. En je hoopt maar niet dat diegene Walraaf van Hal verraadt, want oh, wat vinden wij die man geweldig. We hebben een interessant verhaal, leuke acteurs, maar dan wil ik eventjes ingaan op het editwerk. Er is namelijk een scène waarin een bankier papieren moet verwisselen bij de Nederlandse bank. En hoe die scène met elkaar is weggesneden, met andere momenten en andere acteurs. Ik vond dat zo vet. Zo vet hoe die spanning daar is opgebouwd en dat je als kijker op het puntje van je stoel zit. Ik ben echt blij met deze film. Het heeft echt wat gedaan met mij en je gaat naar een film om je te laten inspireren, te confronteren, te laten lachen of te huilen. En deze film die confronteert en inspireert en daar ben ik wel echt heel erg blij mee. Heb je vragen over deze film? Laat ze weten in de reacties. Heb je de film zelf gezien? Laat me weten wat jij zelf van deze film vindt. En wil je meer Filmfreak zien? Klik dan hier op de abonneerbutton, hier op de afspeellijst. En ik hoop je heel graag weer volgende week te zien bij een nieuwe Filmfreak video. En binnenkort komt 13 Reasons Why weer terug. Moeten we daar wat leuks om me heen gaan doen? Laat het even weten. Muscle!